Ja, bij de Colbertus hebben ze dit jaar echt een primeur. Want daar hebben we een prinses. En we zijn heel benieuwd wie dat is. Ik ben Cynthia Maassen, ik ben 24 jaar. Ik woon in Bergheiterriek, maar ik ben wel een meisje van de camp. Kijk, ja, want oorspronkelijk komt Colbertus natuurlijk van de camp, hoor. Ja, klopt. En vier ze al heel lang vastelavond bij de Colbertus? Nou, ik heb eerder altijd bij de kidshulen gedanst, als dansschade en meisje. Maar bij Colbertus zit ik eigenlijk nu het eerste jaar bij. Kijk, en dan meteen op het hoogste podium. Ja, klopt. Fantastisch, of nee? Wim Bussen. Ja, ik ben eigenlijk een meisje wat spontaan is. Ik heb altijd zin in een feestje. Heb ze nog meer hobby's? Ja, ik ben eigenlijk gewoon trots op mezelf. Mijn hobby's, dat zijn... Die meisjes zijn het al, niet zeggen. Mijn hobby's zijn kine. Ik vind kine leuk. En ja, door het dagelijks leven werk ik eigenlijk bij Subway. Daar doe ik eigenlijk gummiwerk. En ja, op school heb ik eigenlijk altijd als beauty salon een visagie, heb ik altijd gedaan. Dus ik ben eigenlijk ook nagelstyliste. Ik kan goed met de haren dingen doen. Fantastisch, dat is te zien. Ja, met alles. Schoon. En heb ze ook al eens heel groots gewonnen bij dat kine. Op je dat paard? Nou, ik moet wel zeggen, af en toe zit ik wel In de goede prijzen? goede prijzen, ja. Oh, kijk, schoon. En nu natuurlijk prinses bij de Colbertus. Dat is wel heel bijzonder, of niet? Ja, klopt. Ook een hele schone scepter op zich. We zijn wel benieuwd naar. Wat stelt hij voor? Ja, dat is een eigen mienlamp. Ja, en dit zal jij iemand altijd met de vaste lamp bij me gaan. Je neemt een skumpje aan, dus denk er maar gewoon Dat gaat wit. aan. Ja. Met wem duist dit feest? Met Noden. Noden is eigenlijk al vanaf eigenlijk een klasgenootje van mij vroeger geweest. Dan heb ik Joël. Joël is immers wat bij de Wico's, hoe ik prinses ben geworden in 2013, bij de Bointe Bubs. Heb ik Joël leren kennen, dat woont net juist tegenover. En ook, woonde ik op de camp eerder, nu niet, maar het woonde altijd op de camp. En heb ik altijd met Boet gespeeld. Schoon. En voor dich dan, wie vult het om nu adjudant te zijn van een prinses? Ja, heel apart, want ik had dit heel eerlijk gezegd nooit verwacht. Want we zijn eigenlijk als eerste gevraagd voor secundantes. En dan in één keer de vraag te krijgen om haar adjudante te mogen zijn, dat was wel... Heel bijzonder. Ja, dat was gewoon meteen een ja eigenlijk. Dat is gelukkig. Ja. Dat ziet er ook prachtig goed, hè? Ja, dank je. Ja, een hele mooie entourage heb je aan. En als we naar dich toe gaan, is het voor dich, doe ze het al langer bij de Colbertus? Ja, ik ben zelf al een keer secondante geweest bij Colbertus en daarna aangesloten bij de dames. Ja, Dus voor dich is het ook allemaal gesneden koek. ja zeker. Was het toch nog wel spannend met het uitroepen? Ja, die zijn er altijd wel een beetje. Dus ja, zeker was zeker spannend. En het deed het supergoed, dus super trots op hem. Ja, Het is fijn om daarneven te mogen staan. ja zeker. Ja. Ja, en voor dich dan, wie vult dat? Bijzonder. Ja. Want? Nou ja, dat is een primeurtje. Hè. Dus als we dan op neven mogen staan, is dat wel heel bijzonder. Ja, je gaat de geschiedenisbeuk in. Juist. Immers moet het doen. Ja, zeker. Daar mogen ze ook trots op zijn. Prachtig wie dat je eruit ziet. Gewoon om dat samen te doen met z'n allen. En hoe kijkt het meeste naar uit? Nou, de receptie van mij. Ja, want dat is wel een heel mooi hoogtepunt, hoor. Ja, klopt. En wat denkt ze dan dadelijk ook op de wagen in de optocht? Ja, de optocht ook natuurlijk, de optocht, ja. Met al die voorgangers van Remun. Je hebt wel een heel schone groep dit jaar, volgens mij. Ja, klopt. Nou, tot slot, dames, ik zou zeggen een hele schone vastelavond. En die spreuk, ze zijn natuurlijk heel erg benieuwd. Draai vanmorgen, lijf vandaag. Draai vanmorgen, lijf vandaag. Draai vanmorgen. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door EuroPC Roermond.